Mark en Angelique zit achter u en we zijn al even voor de file. Ja. Hey, Dave! Woe! Hoppatee! Ik vind het schitterend. Schitterend. Hoezen op een brei. Hoezen op een brei. Goeiemorgen, een nieuwe week, een nieuwe vlog. En ja jongens, het wie vakantie. We hadden 2 hele weken naar Italië / eerste request. En het wie geweldig. En dit betekent dat ik een heel soort mooie beelden maken binnen. En eigenlijk te volle van in je vlog. Dus ik ga voor beide weken maar een vlog maken. Dus je wordt de eerste vakantievlog van Italië. We waren onderwijs naar Italië. We hadden eerst nog even een tussenstap horen. En uiteindelijk kwamen we te lonen op de camping. Ik zou zeggen, check de rolleding van uw eerste hotel maar even. En uw onkomst op de camping. Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Hebben we juist er een hele lange rit hoor? Ja! En toen hebben we vannacht in het hotel, maar uw kamer zit daar. Zullen we dat even chillen? Ja. We hadden een tussenstap hoor. Rimmen vast die kant op. We hadden een tussenstap hoor. Ja, we hadden juist er een goede reis hoor. Maar wel een hele lange reis. Maar zo'n 4 uur bij we voortreden en we waren hier om 11:08. Dit is een soort van tussenstap. We moeten Joert nog 4 uur rijden. Dan ben we op ons eindbestemming. Maar het is wel heel leuk om even te we hebben vannacht slipt haar. Het zijn er eerst wat scorrie-morrie achteruit. We zijn, komt dit wel goed? Maar het is uiteindelijk best wel heel leuk. En echt nog een zwembad op het dak. Dus we zien eens even naar chillen, uw overnachtingsplakje. En dan gaan we aan verder naar de camping. Nou, en dit is dus hal. Dan hebben we heel coole jacht. Dan heb je toch ineens, wat is dit? Het ziet er ook wel cool uit. Ja, nou, let maar zien. Dit is uw kamer en Mark en Angelique en de band zitten daar. Maar ze ben gelijk, dus ik heb wel shirten. Komen we hier binnen. Hebben we hier een douche. Prima douche. En hier een wc maar een... wat zei hem hij eerst? Hij er komt maar ja, speelkoers, maar dat is voor de fotjes, hè? Ja. Oh, Ilde had even een bankje voor. Dit is een bankje. Waar ga je koest? Hoe lang je hem? Let me eens hoe lang je hem hier dan. Oh, heerlijk. En waar heb je koest? Waar ga je het met koest? Oh, ja. Ja, superleuk. Dus, en het ja, heerlijk slip, want we gaan heel lang in de auto zitten. Maar en de band ziet super leervest. En dan hebben we je boet net nog wat leren. Kijk even zien. Even zien. Tja. Dit is uw balkon. Met een jacuzzi en een zithoekje. Nou, en de band heeft er nog even in de jacuzzi zitten. En dat zit dus bij elke hotelkamer, dus dat is wel heel cool. Maar we gaan nog wat. We gaan nog wat op het dak, hè? Ja. We gaan naar het dak. Ja. Het is nog net zo mooi waar. We hier krijgt zelfs onwaar, jongens, hè? Er is nog een jacuzzi. Ja, volgens mij nog hier. Maar juist toen we hier rond kan we het wel lekker. Dus kun je lekker chillen of zitten. En zo ga je juist de Jon nog even zwemmen. Ja. Er is een zwembad op het dak. Dus dat we juist wel even heel lekker, na heel lang in de auto zitten, toch nog even een sprongje eraan. Oh, komt misschien dat het nou boeten wat frisser is. Jongen, aan weer. Ja jongens, dus wie zullen uw spulkleerziekje? En dan gaan we aan in de auto en dan maken we nog zo'n 4 uurtjes maar we nog rijden. En dan ben we op uw camping. Hebben we zin in jongens? Ja. Wie ik. Deze Want nog in Salto nog. Gaan we wel weer zin om zo lang te rijden? Je is er ook al heel lang rijden, hè? Je wordt wel kwaad, ja. En je wordt echt naar de eindbestemming, hè? Mark en Angelique zit achter u en we zijn al even voor de file. Ja. Hey. Nou, we komen al een beetje in In de Italiaanse. echt in een bevenne wereld, zeg maar. Weer hier terug een mooi stadje in. Wow, check die auto dan zo. Ik word hier nog gezet. Wow. En we moeten nog 29 minuten rijden en dan binnen we er dus laatste loodjes. Maar die wegen deze keer net het zweerst. Die ben best wel mooi die laatste leedjes. Ik zie echt van die Italiaanse puntbiamkes, die zaken erboven. Ja, al die biamkes Ja. hier en het rentje heel scheef en er was al die bergen. Ja. Nou, we gaan nog even genieten van het uitzicht en dan ben we hopelijk op de camping.
We binnen er. Hu Norseni Girasoli. Of zoiets. Dit is de camping, jongens. We binnen er. Maar weer iets checken, denk ik. Check in. Wie binnen er? Wie zitten hier? En Mark en Angelique en de band zitten hier. Dus nice decor. Ik doe even een snelle roelering en dan zullen we gauw uitpakken. Hier een zithoeken, keuken. Hier een stapelbed en een bed. De nice is met zaken heel mijn shit wat ze willen. Maar hier omheen, maar mij ik bij de leeg sliepen. Hier een douche. Hier een wc'tje. En dan hier uw slaapkamer. Nou, best wel aan. Dikke prima. Barbecue'tjes stieren zeg ik. Dus ja, we zullen even uitladen. En je hebt zo later wel even al je mooie oorbeelden wat jij al doen. Maar eerst maar even installeren naar de lange reis. Let's go. Ja, het weer echt een schitterende camping. Dus we zijn helemaal op je plak. Later die week gaan we nog even naar de stad Florence. Nou, een hele goede morgen. Wie binnen hier nou een aantal dagen? We hadden 2 dagen wat regn en onweer. Wisten we van tevoren al. Daarna werd het alleen maar heater. Dus we hadden er al een beetje rekening mee houden. Juster hebben we echt een zwembad Sinnedij hoorn. Lekker de hele dag zwommen in het Sintje-lijn. En Joet zijn we even naar de stad Florence. En we gaan er even lekker shoppen, even lekker eten en drinken en even wat cultuur snuwen, dat soort dingen. Dus we gaan in de auto op naar de stad Florence. En we nemen je mute, Mai. Mag ik wat vertellen? Ja, vertel wat. Waar is Michael? Ik kom mij. Hier in die gaten daar zit al je nesten van horenaars. Oh jee. Nou, dan gaan we maar gauw in de auto, denk ik. Ja. Ja. Yo, nou, we zijn in haast in de binnen, helemaal in de binnenstad. We gaan nu de winkelstraat opzoeken. Nou, wat zie ik hier met jongens? Oeh, lekker. Een gezuikerde, ja. Ah, lekker zo. Nou, eerst de buitensbin. Wat vind je ervan, Elze? Ik vind het schitterend. Schitterend. Ja. Mooi hoezen oppenbreien. Hoezen oppenbreien. Nee. Nou, de bandjes leven in de draaimon. Wat hartstikke mooi hinderkeel nou, maar mooi veren op een holle heen. Ja! Hallo! Hey, Sul! Woehoe! En Sharon, hier is Bella! Hallo! En Sake! Oh, hi! Nou, Ilde had al een mooie nieuwe outfit scoort. Laat eens even zien, wat hast u? Nee, skontjes, een nieuw broekje en een shirtje. Wow! En Roos had precies hetzelfde, hè? Met een tweeling. Zullen we zien dat hierin kunnen? In dit gebouw? Ziet er wel leuk uit. Ja, Florence was echt heel mooi, maar ik vond het wel heel heet. Dus het weer tiert voor verkoeling. En wat is er nou mooier dan naar het zwembad op de camping. Met een wildwaterbaan. En jongens, het gaat mal. We hebben 2 camera's mee. Eén voor boppenwetter en één voor meienwettering. Nou, dat weet ik wel nodig. Check. Nou, goeie. We hebben hier een zwembad bij, hè? Ja. We hadden hier op de camping 2 zwembaden. We zijn hier bij het zwembad, maar het staat hier met nemen de wildwaterbaan. En wat houdt dat in, die wildwaterbaan? Nou, dat is een hele lange gliedsbaan. Dan stel je bochten. Dan stekken sproeien die staan naar beneden komt. Ja, en dan meest in een baan in, hè? Dus op een baan of op zo'n bodyboard. En dan kist er van af. Op de andere kant van de camping is nog een zwembad met echt een westbaantjesloekenkist en een gewone gliedsbaan. Dus daar gaan we van de week echt nog wel even een keer heen. Maar ja, je hoort dus de wildwaterbaan op de huurcamping. En Ilde wil je maar nog even zien hoe goed dat ze doeken kan. Ilde had van die, deze dingen. En Ilde is meer onder water dan boven water. Nou, laten we eens even zien, Ilde. Dus liet ze water op. Hé jongen, ja, volgens waar. Als nog draaien. Nog eentje. Onder die. Ja, nee, ja. Onder die fotjes. Ja, ze het is echt troebel. had hem op vet, maar de pot niet.
De walvis gaat erin. Ja! Nou, Sil en Roos zien we even chillen bij het Laguna zwembad is. En wat er al hier is. Al je tunnels, heel mooi. Nou, laten we eens even zien. We komen hier al hier. En dit is dus echt heel zacht onder de voeten. Echt super zacht. Hey, nee! Woe! Hoppatee! Hey! Ja, dit is dus wel heel leuk, want dit is net heel jip. Dus het is echt ideaal voor die lietse bandjes. En ja, de wildwaterbaan zit daar zo'n beste riegen. En dan komen ze hier uiteindelijk hier achteruit. Nou, we gaan de lange rieging. Het is goed beladen druk, maar ach, we hebben vakanties, we hadden het hier. En dan maar je zou hem achter de parool. Ik ben benieuwd hoe dat gaat. Nou, dit is de onderwaterkamer, die ik met mij mee. En Jim geeft mij Jelke mee. Dus see you later, alligator. Nou, let's go! Ze komen er haast hoor. Daar komen ze hoor. Roosje! Nou, dat wie meer ritje wel, dat wie mal. Dit ging mal, jongens. De band willen natuurlijk nog een keer. Ik zal nou vanuit de zietkant, ik heb Jelke nou mee. Dus ja, ben je er klaar voor? Ja. Zet hem op. Nou jongens, dit hier wel helemaal. De bal weer zelfs stikken. Dus bellen maar tot beneden. Ja, daar ben ik wel eigenlijk wel blij mee. Oh, nou, dat is een glok binnen een glokje. Nou, die liedjes wil nog een ronde. Wil je het wel? En doe eens op naar je baan, hè? Ja. Ik ga in het chill. Wat een rit. Ja, machtig. Nou, en die midjes mocht Bella even repeteren, want ze mocht meedoen aan de talentenshow op de camping. Nou, en talent, dat had ze. Want check maar even, wat is dat van? Lienig. Wie binnen onderwijs naar het theater, want Bella had een soort van repetitie, want Bella maar je meedoen aan de talentenshow. Auto jongens, wachten. Ja, wat hebben we er al? Een talentenshow in het theater. Dus wie krijgt er om het hoekje zien hoe het mij het repeteren gaat. En dan joen de Grutte show van Bella. En die gaat een hele mooie dons ervan, jongens. Echt prachtig. Dus wie zal eens even zien hoe dat gaat.
Ik heb een fotolijstje gelezen wat hier is. Hier is een soort winkeltje. Hier is een infopunt. Daar is een supermarkt. Hier is een hele mooie fontein. Ja, kom hier al je kraampjes, al je krimpjes kom hier. En hier is eten en daar is eten. Lekker jongens, hè? En hier is nog een leuk pleintje. Hier is wel eens muziek en hier weer juist er een DJ en het voetballen. En hier is het theater. Zullen we even zien wat bellen aan het vlees hier? Daar is het oorzwemmen. Wie ben je zo'n mooi het oorzwemmen? Daar is het oorzwemmen. Krijg wat nou? Het is trouwens geleun hier. Het is nu zo'n 26 graden, dacht ik. Haboe. En dat verenigt eigenlijk net van alles boven de 20 graden houdt. Maar ik hou me best. Het is hier net zo benauwd als het in Nederland hier is. Dus dat scheelt. En we hebben in het hoeske airco. Dus, en heel veel zwemmen. Oh, ze mij naar binnen ook. Nou, zullen we eens zien hoe het repeteren gaat. Muziek ontwisselen. En je maakt het gebeuren, jongens. Wat zou die dwang gaan? Ik doe een shit. Ik doe een shit, dat is cool. Nog een oorrecht. Die het echt even oefenen mij, mijn hele grote groep ben. Nou, bellen is. Wow. Oh, supergoed. Wow. Nou, dit komt wel goed. Nou, dit is nog even checken. Want dit vindt zaken wel cool, denk ik. Radio. Is dat wel mij doen kunnen? Dat is wel leuk om talent te zien. Is natuurlijk van alles en nog wat. Ik ken alleen een balje, maar hier kan ik nog doorzien. Er is nog een Benedisco en dan maar bellen aan zijn doosje. But gymnastica ritmica is doing rhythmic gymnastics. Bella! Ja, dit weer dan uw eerste vakantievlog. Na je week, de tweede week, zowel in Italië en in Oostenrijk. Stekken we echt nog even op. Van nou succes, voerst dit nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtoon omheen en via het net de chill app te downloaden van mijn tablet als telefoon. Want na het vlog, hey hoi.